Op verschillende plaatsen in Zuid-Nederland kwam het vandaag officieel tot een hittegolf met vijf dagen van zomerswarmte, 25 graden of meer, waarvan drie dagen tropisch warm. Na nou, de komende tijd wordt wel die warmte enigszins wat verdreven, maar vanaf dinsdag lijkt de zomer gewoon weer helemaal terug te keren. Nou goed, we zagen bij ons dus vandaag heel veel ruimte voor de zon, maar lang niet alleen maar bij ons. In een heel groot deel van Europa was het vandaag stralend zonnig. En dat zien we niet vaak dat een satellietbeeld zo opgeklaard is in zo'n groot deel van ons continent. Dan kijken we naar vanavond en vannacht. Dan zien we wel tegelijkertijd iets gaat veranderen. Er trekken wat meer wolkenvelden over en er kan her en der een pittige regen of onweersbui ontstaan. Het kan best wel best wel een zwaar exemplaar zijn waarbij de wind ook flink kan uithalen. Maar dat gebeurt lang niet overal. De kans daarop het grootst in het noorden van het land. Elders ook brede opklaringen, slechts lokaal zo'n zware bui. En daarbij weinig wind en hoge temperaturen. Het is echt een zwoele nacht komende nacht met minimumtemperaturen van zo'n 20 graden. Nou, daarbij dus weinig Wind. De wind gaat komende nacht de zuidhoek opzoeken en het blijft zwak van kracht op de meeste plaatsen. Nou, en dan morgen overdag een fraaie dag met weer flink wat zon, maar ook wat vaker wolkenvelden. Soms wat stapelwolken die voor de zon schuiven en in de ochtend misschien nog een wegtrekkende bui uit de nacht en in de loop van de dag. Zou er weer een enkele buitenontwikkeling kunnen komen. Het wordt ook minder warm met temperaturen zo tussen de 24 en 28 graden. Waarschijnlijk niet meer die tropische waarde van 30 graden. Die warmte wordt dus verdreven. Met daarbij uiteindelijk een wind uit meer zuidwestelijke richtingen. En die gaat iets aantrekken. Dus vooral op het strand wordt het echt wat minder warm. En daarbij is de wind op de meeste plekken matig tot aan zee soms vrij krachtig. En dan maandag merken we echt dat die warmte verdreven is. Meer wolkenvelden en 21 graden de thermometer. Maar ja, goed, vanaf dinsdag weer veel zon en ook weer die hogere temperaturen, dus het wordt opnieuw volgende week zomers warm.